teken. Jij? Wij willen diner. Ik wil dat Kim de joker vraagt. Ja, dat wil ik ook wel. Volgens mij is het niet te erg als niemand iets heeft. Ik wil dat je iemand uit de volgende opdracht uitsluit. Frits, we moeten onze achtervolgers... Is het rechts of links? Nu de belangrijke vraag. Wie zijn jullie achtervolgers? Van hier tot Lisse. Van hier tot Tokio. Kim, met Arjen. Je moet al hier om 2 uur zijn. Bij de zuidoostuitgang van het Shinjuku-station. Kandidaten zijn te laat. Fuck. Kom maar. Arjen. Ik heb een van jullie erg onderschat, denk ik. Hij kon nauwelijks geloven dat hij moest vertrekken. Arjen was verbijsterd. De anderen trouwens ook. Kim, Frits, Erik en Sanne. Zij zijn ver gekomen in Wie is de Mol. Zij strijden nu in Tokio om een plek in de finale. Arjen was echt een wonderbaarlijk moment. Arjen. Frits was geweest, de scherm was groen. Er waren er nog 2 over, Arjen en ik. En ik zat al te denken aan wie zal ik straks de molfoon geven. Gewoon, het was meteen heel puur praktisch van, nou, ik moet nu weg. En toen bang! Zo kan het ook. Ja, en het zit toch anders dan ik dacht. Een man die het spel zo ontzettend beleefde en zo fanatiek speelde. Bizar. Iemand die dacht dat hij het wist en die is er nu uit. Ik dacht ook echt dat ik dit spel nooit zou kunnen winnen omdat Arjen erin zat. Omdat hij zo slim is en zo fanatiek en zo ontzettend goed geheugen heeft. En omdat ik dacht dat ze op dezelfde mol zaten. Jezus, nou, we hebben heel wat om te bespreken dan vanavond. Dan snap ik het ook niet meer. Ja, het raakte mij heel erg dat Arjen wegging. Want Arjen kon ik gewoon heel goed mee opschieten. Ja, we hadden gewoon wel een klik en we hadden natuurlijk ook een beetje een paktje. En dat is toch wel heel erg heftig als degene met wie je dat deelt, of met wie je dingen deelt, in één keer uit het spel vliegt. Gisteren bij het diner heeft hij niks gezegd, Tim. Hij heeft tijdens het diner niet tegen mij gezegd om wie die zat. Maar niemand vertelt op wie die zat. Hij heeft het in zijn eentje gespeeld. En daar kun je misschien achteraf van vragen, is dat verstandig geweest? Of heb je toch iemand nodig waarmee je kan klankborden, theorietjes kan uitwisselen, je gedachten kan ordenen? Want je wordt gek op een gegeven moment. Ja, we weten het niet. We weten het niet, want hij liet nooit iets los. Hij was zo overtuigd. Ja, dat hij het wist. Dat hij gedacht, ik ga met Arjen door naar de finale, maar dan zit ik opeens met jullie. Opgeschreven. Opgeschreven. Waarom zou jij doorgaan naar die finale? Nou, wat denk je nou zelf? Oude mol van me. Het enige is wel dat ik opeens denk, oh, misschien kan ik wel in die finale komen en kan ik dat wel winnen. Dat is een hele rare bijgedachte, omdat ik gewoon echt ervan overtuigd was dat hij het zou winnen.
ja, Madeira. De tempel. Stel, als ik de mol zou zijn en er ligt een vrijstelling, neem ik hem toch voor de hele groep. Omdat het me dan minder verdacht zou maken. Ja, maar toch laten we jou hier lekker achter. Als jij bovenaan die 1000 treden was geëindigd, waar had jij voor gekozen? Ik denk dat ik ook voor de 5 jokers had gekozen. Dus niet voor het geld? Nee, want die 5 jokers, die had ik heel goed kunnen gebruiken. En het vertrouwen dat anderen in jou hadden? Nou, dat vertrouwen, dat is... Het had misschien wel goed geweest om dat ze me wat minder zouden vertrouwen. Einde van aflevering 3. Barbara stond alleen en zij moest vertrouwen op de groep. Oké, als je wil dat ik blijf, moet je nu de groene aanwijzen. Dan is dit er wel. En je ligt niet? 100% zeker. Stel dat niet Barbara er had gestaan, maar jij. Wie van degenen die daar tegenover jou stonden en die nu nog in het spel zijn, zou jij zeker niet vertrouwd hebben? Ik denk vanwege haar wispelturigheid, Sanne. Onberekenbaar. Onberekenbaar, ja. Nou ja, de mol heeft zijn werk uitstekend gedaan om met de woorden van Arjen te spreken. Hij was er heilig van overtuigd, volgens mij, dat hij goed zat. Hij was er zeker. Vanaf aflevering 1. Het is toch knap dat hij dus vanaf aflevering 1 alles, vanaf aflevering 3 zet hij alles op één iemand in. Is dat zo? Dat heeft hij gezegd. Maar ja, weet je, dat was het ellende. Alles wat hij zei. De ene moment zei hij A en dan aan het eind van de dag wilde hij met je mee voor B. Hij wilde niets loslaten. Nee, maar dat dan... Hij sliep met zijn molboekje in zijn onderbroek. Waarom was hij ook zo goed? Hij heeft A gezegd, B gezegd, dan werd het weer C, dan werd het weer B, A. Niets. Maar je hebt was dus wat niet, het lijkt bij hem. Je hebt dus niet je test op hem ingezet. Ik zeg daar helemaal niks meer over nu natuurlijk. Frits, jij stond buitenspel. Bij de spionopdracht. Wie zou jij buitenspel gezet hebben bij die opdracht? Ik denk Erik. Omdat ik hem vertrouw. En ik hem dus niet hoef te volgen. En hoe was het om buitenspel te staan bij die opdracht? Ja, dat was niet leuk. Ik kom hier om spelletjes te spelen. En niet om buitenspel te staan. Heb je enig idee wie dat op zijn geweten heeft? Of het zou de mol kunnen zijn. Herinner je je nog Holland Village? Daar in dat landhuis in Holland Village, daar heeft Erik voor jou 2 jokers gepakt. En ook aan jou gegeven. Je vertrouwt hem, zei je net. Ja, vertrouwen is het. Vertrouwen is het. Zou jij exact hetzelfde voor hem hebben gedaan? Ja. En zou je dat nu, als vandaag die opdracht zou plaatsvinden, weer doen? Hij zou de jokers krijgen die ik zou pakken. 2? Maximaal. Niet meer. Geef je ze ook aan Kim? Ik geef ze ook aan Kim. En aan Sanne? Nee. Waarom niet aan Sanne? Omdat ik denk dat zij een concurrent van mij is. Lange tijd waren ze beroemd om hun kopieerkunst, de Japanners. Dit is de Tokyo Tower. Waar je ook bent in de stad, je ziet hem staan, deze nep-Eiffeltoren. Jullie formeren 2 teams van 2. Elk team gaat naar een plek in de stad, hemelsbreed, exact 1500 meter hier vandaan. Ik heb voor elk team een GPS. Jullie krijgen van mij 2500 meter en geen meter meer om hier weer te komen. Als dat lukt, 2500 euro. Je hebt een uur de tijd. Stel maar samen. Oké. Ik ben heel goed in richtinggevoel, Kim niet. Ik niet. Ik weet dat Kim helemaal geen richtingsgevoel heeft. Want we waren een keer in de winkel en toen
was ze gewoon al verdwaald in die winkel. Maar jij goed, heb jij een goed richtingsgevoel? Ik heb een goed richtingsgevoel. Ja? Ja, en ik ook. Gaan jullie weer samen? Toen dacht ik, nou, ik moet dus bij iemand met een slecht richtingsgevoel. Maar de mannen vonden ook allebei dat ze een goed richtingsgevoel hadden. Weet je, nou, zeker, met weet je zeker dat jij een goed richtingsgevoel hebt? Ik heb een heel goed richtingsgevoel, maar ik weet niet of het vanavond ook zo is. Ja. En ik heb ook een heel goed richtingsgevoel, dus dan kan ik echt wel met jou. Ik weet alleen niet hoe dit apparaat werkt. Dat heb ik nog nooit geloofd. Ja, maakt mij niet uit. Mij maakt het niet uit. Het maakte mij niet zoveel uit hoe die teams verdeeld werden. Zolang het maar man-vrouw was. En niet de twee vrouwen bij elkaar, want dan zouden we helemaal geen zicht hebben op onze verdachten. Ja, gaan jij dan? Gaan jullie met elkaar en wij met elkaar? Voor mij om met Frits te gaan was natuurlijk niet zo interessant. Want ja, Frits heb ik aan het werk gezien en Frits vertrouw ik. Maakt mij helemaal geen ene. Oké. Okay. Ik was ook wel blij dat ik met Erik in het team kwam. Hij is altijd bij mij in mijn hoofd een verdachte geweest. En nu Arjen weg is, ja, is het toch Erik en Sanne. En momenteel neig ik meer naar Erik. Wij werden op een punt gezet, precies 1500 meter van die Tokyo Tower af. We hadden een GPS-stappenteller bij ons die precies aangaf hoeveel meter wij gelopen hadden. Dan kunnen wij onderweg even mooi praten, hè? Nou, ik denk dat we op moeten letten, Frits. Over wat jij ons gisteravond allemaal verteld hebt. En waarom je er nu niet uit bent. Molletje. Het is 8:10. We hebben een uur. Hoe gaan we lopen? Ik denk zo, daar, ik zie daar een weg. Ik denk dat het park eronder doorgaat, net zoals het Vondelpark. We mochten er 2500 meter over doen om terug te komen. Dus we hebben eigenlijk een kilometer speling gekregen. Weet je, het gaat ook snel. Waar, hoeveel meter hebben we nu al? 14. 14. 15. 17. Oké. Je kon natuurlijk nooit in een rechte lijn teruglopen naar die toren. Dus je moest de juiste route zien te kiezen. Binnen een uur moesten we terug zijn en dan zouden we, als beide teams dat zouden lukken, zouden we geld verdienen. Moeten we hier naar rechts? Ja, bij het stoplicht. Dit is die grote weg. Of niet? Laten we bij de stoplicht naar rechts. Wat leuk, zo kom je wel, hè? Ja. En we zitten qua tempo goed, dus... Misschien moeten we zo en dan naar rechts. Kijk, deze weg loopt schuin. Eens even goed nadenken nu. Ja, hier naar rechts en dan naar links. Is het op... We lopen zo tegen die karaokebar aan. Oh. Zullen we niet vragen waar die is? Nee. Eentje die kant op? Weet zeker? Ik heb het idee dat we een enorm stuk hebben afgesneden. Ja? Ja. Oké. Okay. Moest die kant op? Kijk, er is die. Kijk. Top. Ja, waar is dat ding, hè? We moeten nu echt die kant op gaan, want... Daar is een park. Vanuit het park kan je wel weer dingen zien. Daar zijn stoplichten. Moet even kijken waar die auto's gaan doen. Ja. Ja, die gaan dan meteen, daar meteen links. Ik zag vanuit een heel klein straatje autootjes komen. Dus ik dacht, we gaan die kant op en dan kunnen we weer linksaf richting de toren. En volgens mij moeten we die kant op. Deze? Ja, denk ik. Ja, ik weet het niet. Nou. Kim vroeg zich nog wel af of dat slim was. Maar ze volgde me eigenlijk meteen. Maar je komt daar niet dichterbij eruit? Nee, want hier gaat hij meteen die kant op, zie je? En ik ga niet proberen te mollen, want ieder signaal dat zij nu aan mij afgeeft als zijnde de mol, helpt mij natuurlijk in het maken van mijn test. Kijk, daar is een mol in. Ja, in de reflectie. In de reflectie. Goed voor jou, Pierre. Ja, wel. De toren hebben we in zicht nu. Hier onder de weg door, dan zijn we misschien even van de radar af. Ik merk dat hij... probeert andere fouten te laten maken. Dus hij zegt, hou jij die GPS maar bij. Hou jij die GPS maar bij. Ik heb nog steeds een radar. Echt waar? Ja. We stappen nog steeds door. Kijk, het is natuurlijk voor Mol heel handig als andere fouten maken.
Dan, hè, dan word jij niet schuldig bevonden. Dan heb jij er niks aan kunnen doen. Kijk eens even. Er is die. Top. Dat soort dingen begin ik nu te zien bij hem. Ja, dat is hemelsbreed niet zo veel meer nu. Toren staat achter dit gebouw. Je kan hem op twee kanten voorbij. Je moet eigenlijk even op de hoek kijken of hier de weg meteen naar links gaat. Maar mijn gevoel zegt daarheen eerst. Ik zelf denk hier naar beneden en dan die linkerbaan. Zou toch met die bocht mee naar links? Ja. Lijkt mij ook. Oké, laten we dat doen. Frits? Nee, hier, hier. Maar je kan daar niet oversteken? Wel, hier kan je toch oversteken? En dan ga je... Of niet? Ja, kan allebei. Ja, je hebt gelijk. Dan kun je aan die kant van de weg. Aan de linkerkant, toch? Nou, je kan ook rechts blijven lopen. Ja. Kijk eens even. En volgens mij komen we ook nog aan de goede kant uit, want dan was daar de plek waar Pieter Jan stond. Jullie wekken de indruk dat jullie ruim op tijd zijn door jullie manier van lopen. En dat is ook zo. Ruim binnen de tijd. Maar nu het aantal meters. 1,78. 1 kilometer, 780 meter. Ja. Keurig. Dankjewel. Nu het andere team nog. Ja. Ja, laten we hopen dat zij het redden. Ik ben heel benieuwd. Hey. Als zij het niet redden, weten wij weer meer. Sanne die zegt dat ze een goed richtingsgevoel heeft. Ja. Nou, daar zijn ze. Hey! Hallo daar. Wauw, goed, goed man. Het dingetje is uitgevallen, dus we weten niet hoeveel kilometers. Ah. Ook ruim binnen de tijd. Mag ik even kijken? Ja, alsjeblieft. Met plezier geven wij. 2 kilometer en... 170 meter. Oh, heel goed. Dat is aanzienlijk meer dan Erik en Kim. Maar wij zeggen eigenlijk niet hoeveel. 1 kilometer en 760. Alsjeblieft. Maar dat betekent dat jullie ruim binnen de afstand gebleven zijn en ook ruim binnen de tijd. Dus... Ja. Geld. Er wordt goed verdiend vanavond. Wie is de nieuwe penningmeester? Frits. Al het vertrouwen is terug, kennelijk. Ja, ik geloof het wel. Dat gaat helemaal niet weg moeten gaan. Maar goed, dat merken ze vanzelf al. Ja, interessant. Geniet van Tokyo Nightlife. Ja, ik zie jullie morgen voor een nieuwe opdracht. Ik heb mijzelf een beetje gebombardeerd tot de nieuwe penningmeester. En de groep is daar eigenlijk stilzwijgend mee akkoord gegaan. Eindelijk. Prima, ze vertrouwen me kennelijk weer. Kim. Stel je voor, niet Arjen was gisteren afgevallen. Maar jij. Arjen had nog 2 jokers. Aan wie zou jij je jokers hebben gegeven? Aan Sanne. En waarom? Omdat ik het haar heel erg gun om verder te komen. Maar ook omdat ik wat aan haar heb. Is het niet gevaarlijk om mensen aardig te vinden in dit spel? Ja, maar ik kan het goed scheiden. Het donkere bos. Wie wil er een vrijstelling? Iedereen wil een vrijstelling. Maar wie wil er per se een vrijstelling met het gevolg dat hij in het bos past zit? Als diegene, als er namelijk maar 1 iemand is, moet hij als laatst. Dan kan hij de andere niet fucken. Stel dat jij als laatste aan die ketting had gezeten. Waarvoor had jij gekozen? Het geld of die vrijstelling? De vrijstelling. En waarom? Omdat een vrijstelling goud waard is in het spel. Dat brengt je sowieso naar de volgende ronde. Ondanks het feit... dat vertrouwen in deze groep zo belangrijk is. Ja, ik heb niet voor de keuze gestaan, maar als mij dat gegund was, die laatste positie, had ik de vrijstelling genomen. Ondanks dat vertrouwen een grote rol speelt. Het blijft toch wie is de man. Frits Sissing, die ik vanaf het begin af aan vertrouwd heb, en hij mij ook. Ik vertrouw hem zo blind dat hij in mijn hoofd gewoon niet de mol kan zijn. En dat betekent dat er nog maar 2 mensen over zijn die de mol kunnen zijn. Erik en ik wisselen nog wel steeds strategieën met elkaar uit.
en praten nog steeds over de opdracht en over wat we zien. Dus we klankborden wel met elkaar, maar in de test gaat ieder zijn eigen weg. Erik heeft de vorige test volgens mij ook anders ingevuld dan ik. En dat is ook wel goed. Het is prettig dat we elkaar kunnen klankborden, maar uiteindelijk wil een van ons natuurlijk ook gewoon winnen. Om heel eerlijk te zijn, hoop ik dat Frits straks naar het vliegtuig wordt gebracht en dat ik door mag naar de finale. We hebben nog één of misschien twee opdrachten vandaag. Ik ga heel erg goed Sanne in de gaten houden. Eigenlijk is er maar één mol van mij. Maar de ontwikkeling die Sanne Vogel nu doormaakt, is wat verwarrend. Sanne is langzamerhand een volwassen vrouw geworden. En ik zou er best wel eens rekening mee moeten gaan houden dat Sanne Vogel misschien de mol is. Hoeveel jokers heb je nog? Twee. Wat weten jullie een leuk loodspel? Dan krijg je ze. Ja, we weten het. Okay. Pak ze en ze zijn niet voor jou. Ik heb voor Arjen. Nog deze twee. En hij zei dat we een leuk spelletje moesten bedenken. Moesten te verloten. Wat ik kan doen, is ik schrijf twee cijfers op. Je mag allemaal één keer raden. Ja. Of zou ik gewoon vier cijfers... Ja, hij liet ons een erfenis na, twee jokers. En die hebben wij verloot in de groep. We hadden gewoon vier cijfers en Erik zou daarvan twee opschrijven. Oké. Okay. Dus 1, 2, 3 of 4? 3. En joker voor jou. Yes! Oh. 4. En een joker voor jou. Ongelooflijk. Nou, ja, dit is goud waard, hè? Ja, dat weet ik. Daarom baan ik ook aan. Maar toen jij zei getal onder de 5, wist ik al meteen dat jij 3 zou gaan zeggen. Of zo. Weet niet. Het zijn mijn vriendelijke, paranormale stemmetjes, zeg het. Ja. Je hebt geen jokers nodig. Ik heb geen jokers nodig. Ja, jij, dat is wel... Dan ben ik dus de mol. Ja, kijk, de mol zit wat mij betreft bij de dames. Dus één van die jokers hebben we buitenspel gezet. Er zit nog één joker dus bij iemand die van invloed is op het spel, denk ik. Alleen de grote vraag is, bij wie? Het is een sms'je? Sms'je, mail. De mol van weer. Ja. Gefeliciteerd, je hebt de 8e aflevering gehaald. Gods, Japanse tekens? En dan de Japanse tekens. Wat? Een punt. Je moet even kijken dat hij oplicht. Zal ik het eventjes in mijn boekje gelijk schrijven? Er staat een M-teken tussen, gewoon een Nederlands M-teken. Oké, okay. Zullen we even... Laten we even naar de balie gaan om te kijken of die mensen ja, daar zijn. Ja, iemand. Moet er één iemand naar beneden? Ik ga Sanne, zullen wij? We got a message on our phone. Uh-huh. With Japanese signs. You know what that means. Could you translate it? It's sort of a saying that says about it's everybody's got a different taste or a different flavor. Mm-hmm. Of could you translate it literally? Literally, it's 10 people, 10 colors. Okay. Different differences and stuff. So, Shibuya, je weet toch wel, met die koffers, dat plein. Wat wil je? Vraagteken. En jij? Ik wil het niet. En ik wil dat er in de jokers staan. Stel je nou voor dat in de onderhandelingen uiteindelijk die koffer met het diner met een kandidaat naar keuze bij jou was geëindigd. Met wie was jij dan uit eten gegaan? Met Kim. Dat weet je heel snel. Ja. En waarom? Omdat het me dat gezellig lijkt. En omdat ik denk dat ze de mol is. Als je dat zo zegt, dan denk ik... Je bent wel heel erg zeker van je zaak. Als je tijd hebt voor gezelligheid. Ja, maar gezelligheid brengt wel veel waarheden naar boven. Die spionopdracht op de markt. We moeten onze achtervolgers... In de gaten houden. Kijk, hier hebben we de tweede. Wie zou jij daar hebben gekozen als teamgenoot om te strijden voor de vrijstelling? Kim koos Arjen. Wie zou jij kiezen? Erik.
Maar zou je die vrijstelling, als jullie die zouden hebben gewonnen, ook aan hem hebben afgestaan? Nee. Zij het hij beslist. Ja. Kandidaten die niet zeker zijn van hun zaak, kunnen nu een poging wagen de laatste vrijstelling van deze serie te bemachtigen. De vrijstelling die toegang geeft tot de finale. De volgende opdracht vindt plaats in dit gebouwtje. Het is nu ieder voor zich. En er staat veel op het spel. Doorgrond het doolhof en verzamel alle kleuren. Voor degene die dan het raadsel weet op te lossen, wacht er een vrijstelling. Een zekere toegang tot de finale. Die vrijstelling gebruiken kost geld. 1.000 euro uit de pot. Wordt die niet gebruikt, dan komt er 3.000 euro bij in de pot. Frits. Het zag er fantastisch uit. Het was bijna de set van een waanzinnige speelfilm. Maar het was een regenbunker. Ik heb het nog nooit zoiets gezien. Je had echt het gevoel alsof je de wereld van Star Trek instapte. Immense pilaren, immense ruimte. Het was vochtig, er hing een damp. Het klonk er hol. Fantastisch. En het was net alsof het niet echt was. Ik heb echt nog nooit zoiets overweldigends gezien. Wij hadden alle vier een musketonhaak gekregen. En er was een doolhof gespannen van touwen. Wij moesten onszelf vastklikken aan de kleur touwen, dat hetzelfde was als het musketon. En van daaraf moesten wij door een doolhof van touwen proberen om bij de drie andere kleuren te komen om daar musketons te verzamelen. Aan dat spinnenweb moest je vast blijven zitten en zo moest je die andere kleine musketonnetjes ophalen. Tons verzamelen in de vier verschillende kleuren die wij zelf allemaal hadden gekregen, behalve de eigen kleur. Dus je moest er nog drie verzamelen. Als wij er drie hadden, dan mochten we naar het midden van de zaal via de groene touwen. En daar mochten we een puzzel maken. We hadden die oplossing al heel even gezien bij ons beginpunt. Daar hing een papiertje met de goede oplossing van de puzzel. En degene die als eerste de puzzel had opgelost, die kon of een vrijstelling kopen voor 1.000 euro of 3.000 euro in de pot erbij laten komen. Dacht ik, nou mooi, je bent als eerste. Ga rustig, als je wild wordt, dan gaat het zeker mis. Die puzzel, dat was een tangram. Ik moest het een rechthoek maken. Dus ik had eerst die hoeken neergelegd. Ik zat constant wel te kijken naar het midden, waar de puzzels lagen. Of daar dat iemand was. En tot mijn schrik
zag ik daar op een gegeven moment, terwijl ik net mijn derde muskaton te pakken had, zag ik daar Frits Sissing die al aan het puzzelen was. Erik, Sanne, ik wil even je ketting zien. Klopt? Drie kleuren? Is goed, ga even. Klaar! Op een gegeven moment dacht ik, ik heb hem. Hij lag wel een beetje scheef, maar ik heb hem. Dus ik riep heel hard, klaar. Dit klopt niet. Dit klopt niet? Nee. Er zit een spleten en het is geen rechthoek. En toen kwam Pieter Jan kijken en zei, nee, dit is helemaal niet klaar, dit klopt niet. Ja, en dan ben je natuurlijk toch even van slag af. En dan moet je weer door. Ik wil een rechthoek, Frits. Je wil een rechthoek. Het is voorbij. Sanne is de eerste. Op een gegeven moment hoorde ik Sanne gillen. En op het moment dat zij de laatste stukken neerlegt, leg ik ook de laatste punt neer. En ik was vlak achter haar. Ik was zo ontzettend dicht bij een vrijstelling. Frits was de eerste die hier aankwam. Maar niet de eerste die zijn tangram had opgelost. Helaas. Erik en Sanne, jullie kwamen daarna. Jij was de snelste, Sanne. Mm-hmm. Dus je hebt hem. Ja. De vrijstelling voor de finale. Ja. Ik ga hem nemen ook. Voor 4.000 euro eigenlijk, hè? De zoveelste. Gefeliciteerd. De eerste vrijstelling. Dit is flink balen. Dit is echt balen. Je staat met één voet in de finale en zo sta je er weer helemaal uit. Dan moet je opnieuw door de test zien te komen. Nou jongens, dan komt het op ons aan. Ja. Shit man, ik had hem ook verdorie. Sanne zou natuurlijk de mol kunnen zijn en weten hoe die puzzel moet, al een keer geoefend hebben misschien wel. Oplossen en zorgen dat 1.000 euro uit de pot gaat. Ik denk dat iedereen wel de vrijstelling genomen zou hebben. Dus ik denk dat de mol in deze opdracht ook dacht van, weet je wat? Toen dacht ik dat het fout was. Ik hoef eigenlijk niets te doen, want de anderen doen het wel voor me. Goed, man. Goed, hè? Ja. Sanne loopt nu te stralen. En terecht. Want als je zover bent gekomen in het programma, wil je natuurlijk ook nog even die finale meepakken. En zij staat nu in de finale. Je hoeft geen test meer te doen. Zeg het nou maar weer. Ik heb nog een joker. Kim. Zij ook nog. Kim heeft dus even gedaan. Hé, hey, die joker heb jij dus niet meer nodig. Doei. Doei. Nou, een van ons ligt eruit. Een van ons ligt eruit zometeen. Denk ik zomaar wel, ja. Ja, Frits en ik keken elkaar in de ogen. En toen hadden we zoiets. Ja, het gaat nu tussen ons, tussen Frits en mij. Een van ons twee staat in de finale en de ander gaat dus vanavond naar huis. Wist je dat je in de finale geen jokers mag gebruiken? Wist je dat? Mag je in de finale geen jokers gebruiken? De finale moet je helemaal zo, mag niet met jokers gespeeld worden. We zijn niet geldig in de finale. Dit is het laatste moment waarop je joker mag gebruiken. Oh, dus jouw joker is niks meer waard? Nee, maar ik ga hem aan jou geven. Nee, echt? Ja, maar weet je wat je dan moet doen? Niet tegen hun zeggen dat ik dat heb gedaan. Ja. En? Je moet bij mij helpen studeren. Ga samen studeren. Oké. Voor de finale. Deal. En in ruil ervoor gaan wij vanavond samen studeren langs alle opdrachten. Wie in welk groepje zat en alles. Ik heb gewoon hulp nodig met studeren. En Kim is daar heel goed in. Dus ik heb haar de joker gegeven in ruil voor dat. Meisje met de vrijstelling. Ik heb jullie allemaal vragen gesteld. Als jullie van de ander het goede antwoord raden, levert dat 250 euro op per goed antwoord. Eerste vraag die ik stelde aan Erik. Ik wil van jullie drieën één antwoord horen. Ik stelde Erik deze vraag. Wat had jij gedaan
als je bovenaan de 1000 treden had gestaan. De tempel. Ik denk dat ik ook voor de 5 jokers had gekozen. Wat denken jullie dat hij geantwoord heeft? Jokers. Hij heeft heel vaak geroepen geld. Nee. Hij heeft gezegd, vanaf 4 jokers pak ik de jokers. Ja, tegen jou? Ja. Hij heeft tegen mij gezegd, als ik jouw keuze had, dan had hij gekozen voor het geld. Ja, dat heb ik ook gehoord, maar toen stond ik bij jou. Jongens, wie vertrouwt Erik nou het meest? Hij gaat voor de jokers vanaf 4. Oké. Gaan we vertrouwen bij Frits nu? Vanaf 4 ging hij vanaf de jokers. Ik wil graag het antwoord. Jokers. Dat is goed. Goed geluisterd, Frits. 250 euro. De volgende vraag die ik aan Erik stelde. Einde van aflevering 3. Barbara stond alleen. Ze moest vertrouwen op de groep. Die kon haar binnenboord houden of uit het spel gooien. Mijn vraag aan Erik was, wie van degenen die nu nog in het spel zijn, zou jij zeker niet vertrouwd hebben? Ik denk vanwege haar wispelturigheid, Sanne Vlaar. Is het of Kim of Sanne? Ik denk dan mij niet. Ik denk mij niet. Ik denk jou wel. Ja, maar net had je ook een fout antwoord, Sanne. Jij ook, Kim. Ja. Ik denk voor Sanne. Ben je het daarmee eens? Mm-hmm. Het antwoord is goed. 250 euro. Vervolgens heb ik Frits een aantal vragen gesteld. Ik ben benieuwd of jullie daar ook het goede antwoord raden. Frits stond buitenspel bij de spionopdracht. Ik vroeg hem, wie zou jij buitenspel hebben gezet? Ik denk Erik, omdat ik hem vertrouw. En ik hem dus niet hoef te volgen. Ik denk ook, ja. Ja, denk ik ook, ja. Dat denk ik ook. Alweer het antwoord Sanne? Sanne Vogel. Ja. Frits. Erik. Oh. Oh. Dat je mij een leuk tweelingparkje laten zitten. Waarom? Dezelfde reden waarom jullie mij in het park zetten. Oké. Okay. Omdat? Ik hoef er niet uitgecheckt te worden. Ik hoef Erik niet uit te checken. Vertrouwen. Vertrouwen. Tweede vraag aan Frits. Het landhuis in Holland Village. Jullie pakten jokers voor elkaar. Mijn vraag aan Frits was, wie zou jij bij dat spel bedrogen hebben? Geef je ze ook aan Kim? Ik geef ze ook aan Kim. En aan Sanne? Nee. Een van jullie twee is het, ik ben het niet. Ik denk dat hij... Ik denk dat hij mij... Op dat moment denk ik eerlijk gezegd ook dat hij mij niet zou bedriegen. Nee, denk ik... Dat... Toen in het spel. Toen, hè? Op dat moment. Ja, dat denk ik ook. Antwoord is Kim? Ja. En Sanne. Sanne zou die hebben bedrogen. Jeetje, ik kom er slecht af, zeg, in deze ronde. En weer geen 250 euro. Ook Kim heb ik een paar vragen gesteld. De eerste was deze. Stel je voor, jij was gisteren afgevallen en niet Arjen. Aan wie zou jij, Kim, de jokers hebben gegeven? Aan Sanne. Aan mij. Ja, denk ik ook, ja. Nee. Ik kan me niet voorstellen dat ze een ander antwoord geeft. Dus het antwoord is... Nou ja, als wij, nou ja, wij zeggen Sanne Vogel. En als het niet zo is, dan weten we weer iets meer, denk ik. Natuurlijk is het Sanne. Yes, dank je, Kim. 250 euro erbij. Mijn tweede vraag aan Kim was, wat zou jij hebben gekozen in dat donkere bos als jij als laatste aan de ketting had gezeten? Een vrijstelling. Zeg het maar, Sanne Vogel. Wat denk jij? Ja, ik denk meteen aan die nacht in je eentje in dat bos, waarvan ik denk dat Kim daar geen zin in heeft. Ik denk dat ze de sleutel heeft gekozen. Als ze voor het geld gekozen zou hebben. Ja. Ik denk het ook wel. Kim? Vrijstelling. Ah. Oh. Dat weten jullie dan ook weer? Ja. Ja. Dat doet mij goed. Sanne heb ik ook een paar vragen gesteld. Ik vroeg Sanne, als jij bij Shibuya de koffer met het diner had gehad. Met wie zou je dan uit eten zijn gegaan? Met Kim. Ik denk met Kim. Ik denk ook met Kim. Ik denk het ook. Kim. Ja, mij. Ja, tuurlijk. Gezellig toch? Tweede vraag aan Sanne.
spionopdracht op de markt. Je moest een teamgenoot kiezen om voor de vrijstelling te strijden. Stel je voor dat zij die teamgenoot had moeten kiezen. Wie had ze gekozen? Erik. Ik denk omdat ze weet dat Kim onzeker is en dat Kim eventueel ook een vrijstelling kan gebruiken. Dat ze ook in dit geval voor haar vriendin Kim heeft gekozen. Ik denk het ook. Ik denk het ook. Daar zijn jullie snel uit. Te snel? Ach. Want? Ik had voor Erik gekozen. Oh. Omdat we daarna gingen dobbelen en dat ik dan toch wel zou winnen. Om een vrijstelling te hebben. Omdat je bij hem dacht dat je de meeste kans had om te winnen. Ja, als wij samen een vrijstelling hadden gehad, toen kwamen we daar moeilijk uit. En bij Erik kwam daar misschien iets makkelijker uit met een leuk doppelspelletje. Dan mogen we concluderen dat jullie van de 8 antwoorden er 4 goed hebben. Dat is toch een leuk gebeuren. Dat is voor ons heel veel. Ja. Sanne heeft een vrijstelling. Ik baal daar echt als een stekker van. Ik moet zeggen, aan de andere kant, ik gun het haar ook wel dat ze in de finale zit. En ze is heel erg makkelijk met informatie over zichzelf geven. Dus ik weet best wel veel over haar. Dus misschien kan ik dat weer in de test gebruiken. Ik heb momenteel 2 jokers. Ik heb wel mijn best gedaan om mezelf wel verdacht te maken de laatste tijd. Omdat ik heel graag in de finale wilde komen. Dus ik hoop dat er iemand naar de finale gaat die mij heel erg verdenkt en alles op mij inzet. Want die test maken is voor mij gewoon moeilijk. Ik denk dat Sanne en Kim, de allerbeste vriendinnen, doorgaan naar de finale. En dat Frits of ik naar huis gaan. En ik zou natuurlijk het liefst zelf naar de finale door willen gaan. Ik moet straks 20 vragen beantwoorden. En ik moet zorgen dat ik die goed beantwoord. En ik moet zorgen dat ik het beter doe dan Frits. En dan sta ik in de finale met Sanne en Kim. Straks staan in de finale de Mol, Kim Peters. En ik weet niet wie er naast haar gaat staan. Erik of Frits. Ik hoop Erik, omdat als Frits eruit is, dan weten we tenminste zeker dat er meer geld in de pot zit. Omdat Karel dan de verkeerde heeft aangewezen. Frits Sissing is de Mol. Dus dat hoop ik heel erg, dat het Erik is en dat hij in de pot vandaag in één keer huppakee en te omhoog gaat. Ik ben heel blij dat ik tot hier ben gekomen, had ik niet verwacht. Maar nu ik hier ben, wil ik heel graag naar die finale. En zou ik hem ook graag willen winnen. Nou, dat ik alles of niets ga doen, zo meteen in die test. Dat is volgens mij op dit moment de enige manier om nog een kans te maken op de finale. De test. 20 vragen over de Mol. En wie de meeste vragen fout beantwoordt, moet onmiddellijk naar huis. Sanne hoeft de test niet te maken, want zij heeft een vrijstelling. Ze gaat sowieso door naar de volgende aflevering. Frits Sissing, die ik vanaf het begin af aan vertrouwd heb, en hij mij ook. Als hij de Mol is, een Gouden Kalf moeten winnen of een Oscar. Of ik vertrouw hem zo blind dat hij in mijn hoofd gewoon niet de Mol kan zijn. En dat betekent dat er nog maar 2 mensen over zijn die de Mol kunnen zijn. Deze joker zorgen dat ik het haal. Sanne heeft een vrijstelling. Sanne is goed. Ik gun het haar. Aan de andere kant vind ik het ook wel weer verdacht. Want
Sanne is wel goed in zo'n puzzel, kan ik me voorstellen. Maar ze is ook chaotisch, dus ik vond dat het allemaal wel heel smooth ging. Ik geloof dat niet helemaal. Dus het zou maar zo kunnen dat ze de kasmol is ingeseind hoe dit werkt. En het daarom zo snel ging. Finale niet meemaken. Een van jullie vertrekt. En dat zal niet Sanne zijn, want jij hebt de vrijstelling. Het kost 1000 euro uit de pot. Frits. Wist ik het eigenlijk meteen, ja. Ik denk dat we heel dicht bij elkaar zaten en dat het heel weinig gescheeld heeft. Maar of we op de juiste mol zitten, dat weet ik nu nog niet. Dat weet je nu nog niet? Nee. Het kan helemaal iemand anders zijn als dat ik al die tijd gedacht heb. Hij had zo graag de mol willen zijn. Ja, dat heel graag. Dat was een goede. Ja, Karel van der Graaf. Zou die dan toch lijken? Komt steeds dichterbij. Karel van der Graaf. Ik had heel ontzettend graag naar de finale willen gaan. Ik had gewoon die vrijstelling moeten pakken, dan was ik er. Jammer. Balen, ja. Goeie reis terug. Ja, dankjewel. Dankjewel dat je er was. Dankjewel. Tot en met de eerste E. Jezus. Zou je bang zijn dat je jezelf zou verraden als mol? Nee. Ik neem aan dat jullie informatie hebben gedeeld. Heb jij ideeën van hem overgenomen? Oké. Het spel is gespeeld. Er is niets meer aan te doen. Volgend jaar mee op reis met de mol? Speel zelf de test op wieisdemol.avro.nl. En luister morgenmiddag naar Erik bij Schiffers.fm.